Zo lekker potje, joh. Waarom? Dan Huh? als je man met die glazen. Ja, is daar iemand drank? Is daar iemand drank? Hey, als hij spreidt, dat hij nog goed gewoon, hij is Hansen. Red 69 en Aquel. Wat is meer bij nu? Ja, we staan maar. Baba. Apa tu was Erik is het laatst, is zo. Het is ook nog een van Erik gezien. Dat is nou eens opstaan. Ja, right. Yes, hij sang hij. Hij sang ja. Right, so. Kau bisa lihat dia aku. Dia orang pun kamera sih. Yeah, don't drink and drive. Stay alive. Yes, yes. Don't drink and Who's drive. talking? He's drinking. He's the first person to I'm drink. drinking. He is pouring a glass now. But unfortunately, it's a glass of Sprite. No, it's whiskey. Whiskey? Yes. Can't be. Yes. Ik was bij die pot. Ik was bij die pot. Ik zie niks van die potje, maar ik heb het maar heen. Ik moet niet gaan zoeken. Wat is dat nou toe? Maar hoe vind ik wat Erik? Hoe kwam je nou weg? Die kwam op de camera zelf. Ik ook niet gaan zoeken op die zwarte.